onderbanken. Onthoud het goed, onderbanken. Merkenweg, Oostschatterij, het onderbanken in de shutterswereld voor eeuwig op de koord gezet. Hier staat op de goede plek. Hey, onder de brug, als ze van Zittert naar Brunsumrieën, een truc, dan weten ze dat hij onder in dit viaduct een fantastisch voorbeeld zijn van hoe gemeenschappen met elkaar verbonden zijn. En als je kijkt naar hetgeen wat afgebeeld is, dan zie je eigenlijk samenkomen of broedering, elkaar ontmoeten. En ja, daar zit ook een beetje fusie in. Maar ik moet het teleurstellen, het werd geen fusie met Châteaubriand, het werd een fusie met alle gemeentes. Ja, hier is alleen vaak voor Châteaubriand en het is ook geraakt voor Oostpoort, geraakt voor Zenne, geraakt voor Beekdalen natuurlijk.